De rechtbank in Ljouwert behandelt Joert de moord op Henk Eker van Jesterwoude. Hij waard in januari verliezen in deersketten in zijn tuin. De vertochten binnen 2 maanden van 28 en 33 jaar uit Amsterdam. Eker waard deersketten na een misleide drugsdeal. Zo'n 50 mensen en instellingen spreken in bij provinciale steden over wie moeten in en bij de IJsselmar. Joert en morgen binnen inspreekmogelijkheden in Driels en Waasje in Ljouwert. Er bestaat verzet in wienparken op de Verste Wal en plan van moenen in de IJsselmar. Het stationsgebouw bij Marem, aan het spoor van het Jeddere Dokkume lokaaltje, wordt een museum over het spoor. Morgen komen er een grote locomotief en 2 oude perronwijnen. Het erfgoedstation gaat komende simmer iepen. Museum Belvedere in Oranjewoud is de komende 14 dagen dicht. Het museum dat haast 10 jaar bestaat is daar aan een opknapbeurt. Het wordt onder oren op een nij schilderen. Joert sluiten de dwarren en werd begonnen met het voortheljen van de kunst. Joen en vannacht mistig, het is een graad of 6. Ik morgen kans op mist, maar midden zinnen. De temperatuur komt uit op zo'n 21 graden.